Bombini bij GGZ Curaçao. Ik ben artsassistent en ik neem jullie vandaag mee om te laten zien hoe leuk het hier is om te werken. Nu gaan we een kijkje nemen bij de Short Stay, de acute opnameafdeling van psychiatrische patiënten. Kom maar mee. De diversiteit van de etiologie is veel groter. En je moet met veel meer omstandigheden rekening houden dan waar je in Nederland rekening mee hoeft te houden. Ook omdat je veel mensen ziet die uit het buitenland komen, die gemigreerd zijn, en met migratie komen ook psychiatrische problemen en een verhoogd risico op decompensatie. Voor mezelf zie ik het altijd als een soort bouwpakket waar alle onderdelen aanwezig zijn. Je hebt dezelfde onderdelen van wat je in de psychiatrie hebt als in Nederland. Alle mogelijkheden heb je ook. Alleen is de gebruiksaanwijzing hier anders en je kunt niet zonder nadenken een gebruiksaanwijzing volgen die je in Nederland volgt. Dus het is, als je hier komt werken, is het de bedoeling wel dat je met wat je hebt in staat bent om toch je bouwpakket in elkaar te zetten. En als je dat kunt, dan heb je een geweldig meubelstuk waar je goed mee kunt functioneren. Nu we de Short Stay gezien hebben, neem ik jullie mee naar de polykliniek. I am Gabriel. I have been here almost 5 years, and I used to work in short stay department in PAS-afdeling, and now I am working in the poly, the outpatient clinic. And I want to try to give you a brief view about what is happening here in the outpatient clinic. This outpatient clinic have walk-in attention and crisis intervention, and of course regular and scheduled patient. I think, for example, there is a case of quantity of patients for me almost 40-50 patients in 1 week. So could be a lot of patients, of course. Sometimes could be less than that. But I think it's a very interesting situation. There is a different patients every day, so you will not be feeling that you don't have something that challenge you. Every day will be something for challenge your knowledge. Op het terrein hebben we verschillende afdelingen. We hebben de Short Stay, de Medium Stay, de Long Stay en de polykliniek. Verder werken de psychiaters en de medewerkers ook in het ziekenhuis hier op het eiland, het Curaçao Medical Center. Daar neem ik jullie nu mee naartoe. De behandelaren van GGZ Curaçao werken ook in het algemeen ziekenhuis, het Curaçao Medical Center. We gaan nu bij een van de psychiaters kijken. Bon dia, mijn naam is Sander Verlent. Ik werk hier als een van de psychiaters in het nieuwe CMC, wat 2019 is gebouwd en waar wij sinds het begin de psychiatrische zorg verlenen. Dat betekent de PAS-afdeling en de consultatieve psychiatrie en ook spoedconsulten. We proberen hier de psychiatrie op de kaart te zetten, de integratieve geneeskunde te bevorderen en meer aandacht te hebben voor de wisselwerking tussen somatiek en psyche. Wat voor onszelf en voor de somatische collega's heel leerzaam en belangrijk is. Tot nu toe lukt het hartstikke goed. Iedereen is hier erg enthousiast. Het is ook een hele leuke stage om te doen, om veel verschillende ervaringen op te doen en te leren. Dus ja, je bent van harte welkom. Welkom op Curaçao. 1,5 jaar geleden heb ik besloten om hier op het eiland te gaan werken. En ik kan jullie uit eerste hand vertellen dat het een onvergetelijke ervaring voor me is geweest. Leuk dat jullie naar deze video kijken om je te oriënteren om ook hier naartoe te komen. Het werk op Curaçao lijkt erg op Nederland, maar is ook totaal anders. Je zit hier op een eiland. Er wonen hier 170.000 mensen en je komt alle problemen tegen die je in Nederland ziet. Alleen de middelen die we kunnen inzetten om het op te lossen zijn veel kleiner. Je kan hier niet doorverwijzen. Je kan niet zeggen van dat lost iemand anders op. Nee, hier ben je zelf aan het werk. Als je hier komt werken ben je onderdeel van een klein team. Je krijgt veel persoonlijke aandacht. We kijken naar waar je belangstelling ligt en waar je in wil groeien. En ik kan je garanderen dat je de stage die je hier doet nooit zal vergeten.
Mensen vragen wel eens aan me van, wat heb je hier nou geleerd, Roelof? En dan denk ik van ja, je zit in één keer in een totaal andere omgeving. Ik zit in een eiland waar de taal anders is, de cultuur is anders, het klimaat is heel anders. En ik merk dat het ook invloed op me heeft. Dat ik ook merk van, ik ben onthand, ik ben eigenlijk helemaal uit mijn comfort gebracht en moet mijn eigen weg weer vinden. En daar zit denk ik ook de groei in. Dat je eigenlijk merkt dat je weer terug moet naar de roots. Ik moet ook weer terug naar de kern waar ik zit en mijn weg daarin vinden. En dat is eigenlijk onbetaalbaar. Ik hoop dat je die ervaring ook hebt als je hier je opleiding doet. GGZ Curaçao biedt je de mogelijkheid om een schat aan ervaringen op te doen. Je hebt hier op het eiland heel veel verschillende nationaliteiten, er worden veel talen hier gesproken en je kan hier bij GGZ Curaçao met veel verschillende doelgroepen werken. Je gaat hier sowieso naar je zin hebben. Klaar aan de stopa? Corso,